Goeiedag en welkom in dit Politbureau, het wekelijkse politiek programma van Omroep Friesland. Dit is aflevering 9. Uw gast is burgemeester Vert Krone van de gemeente Ljouwert. Hij had jarenlang voor de Partij van de Arbeid in de Tweede Kamer zitten. Al werd senior is de burgemeester van Ljouwert, Vert Krone. Maar daarvoor wie de Tweede Kamerlid van de PvdA. 13 jaar wie de financieel-economisch specialist. Hij wordt neemt als mogelijk minister in het kabinet Balken en de Fjouwer, maar keert toch van Ljouwert. Bij de Kamerverkiezings van de Door is de toon van de campagne bepaald grimmig te nemen. En stiert Krones partij in de peilingen op een historisch verlies. Ja, welkom in het Politbureau, Vert Krone. Laten we het dadelijk eens even hebben over het Gutte Noordelijke debat. Dat morgen houden we het in Grijs. De campagne die is los, dat mag je stellen. De toon, dat mag ik stellen, is grimmig. Zo zei Pechel dat juster. Wat vind je ook van de toon van de campagne op dit stuit? Ja, je merkt iedere keer weer dat het weer grimmiger wordt, hè, zoals gisteren ook weer. Tegelijkertijd, we hebben natuurlijk ook, als je dat eens terugleest, zelfs in het begin van de 20e eeuw maakten met elkaar voor rotte vis uit. Begin van het kiesrecht. We hebben natuurlijk in 94 verkiezingen gehad met een enorm verlies voor CDA en Partij van de Arbeid. En toen was er ook een enorme felle strijd. Dus, ja, Hoor je maar steeds dat er eigenlijk niks nijs is? Nou, wat vooral veel duidelijker is dan vroeger, is natuurlijk de versplintering. Dat er steeds veel meer partijen zijn. En ja, het is een combinatie van om de aandacht te krijgen, al die nieuwe sociale media die erbij zijn. Ook heel veel meer televisiestations natuurlijk, want mensen kunnen overal. Maar ja, ik de aard van het wordt zeker feller, omdat natuurlijk die maatschappelijke tegenstellingen lijken nu echt heel erg aan de oppervlakte te komen. Van wie heeft voor- en nadeel gehad van de globalisering. Er zijn mensen die banen hebben verloren, die denken, wie vertegenwoordigt mijn belangen nog? Er is bezuinigd. Dat moest, maar tegelijkertijd zijn er dan ook verliezers. Hè? De mensen die nu boos zijn omdat zij iets moesten betalen, terwijl ze misschien denken dat anderen het niet moesten. Ja, dan hebben we het alleen maar over Nederland zelf. Amerika, Trump, is in de krant niet elke dag vol. Ja. In hoeverre kan dat nog de Nederlandse verkiezingsstrijd beïnvloeden? Nou, iemand die het echt weet kan, Charles Groenhuis, die zei een keer tegen mij, een paar weken geleden was hij ook bij een debat hier in Harmonie. Die zei, het is een groot verschil. Wij hebben een verzorgingsstaat. Dus iemand die hier zijn baan verliest en noem het maar op, die ligt niet onder de brug in een doos. In Amerika wel. Hè? Iemand die een goede middeninkomen heeft gehad, die kan zomaar in de bittere armoede vervallen. Wij hebben dan tenminste nog behoorlijke uitkeringen. Je krijgt een huis, je krijgt huursubsidie. Laten we dat in stand houden. En dat vind ik een fundamentele vraag bij deze verkiezingen ook weer. Er is een grens aan marktwerking, er is een grens aan wat mensen zelf kunnen doen. En als mensen die bescherming voelen, dan worden ze ook minder onzeker. En dan weten ze, het kan mij overkomen, mijn buurman, maar dan redden we elkaar. Ja. En dat gevoel van saamhorigheid zit heel diep in Europa. Dus ik denk dat het niet zo gek zal worden. Maar vind je dat gevoel van saamhorigheid, vind je dat waarom in de toon, in de campagnes op dit staat? Nou, je ziet juist nu dat de discussie over marktwerking, ik heb het in de 90 jaar zelf meegemaakt in de Tweede Kamer. Toen was de overheid het probleem, de markt zou alles beter doen. Ja. En natuurlijk was de overheid ook een probleem, want het was wel eens te duur en niet efficiënt en bureaucratisch. Nu zie je dat, zeker bij de jongere mensen, die hebben die ideologie niet meer van het moet markt zijn of overheid. Die zoeken, zal ik maar zeggen, een verstandige oplossing. Ja. Dat merk ik als ik met jongeren in debat ben, vergeleken met toen ik jong was. Ja. Let we toen morgen, dus, het Noordelijk Listhoekersdebat in Grijns, de eerste in Riegen. SNN betelt het mooi, daar zit Ljouwert ik voor een pad in. Ja. Heeft zulke debatten eigenlijk wel nut? Ik denk het wel, want laten we overigens trots zijn. Het is het eerste lijsttrekkersdebat, maar het enige buiten de Randstad. Voor het derde jaar achter elkaar. Dat zou wel wat natuurlijk. Dat vind ik heel belangrijk. En dat is ook heel goed dat het ons iedere keer lukt om dat te organiseren. Ik ben ook heel benieuwd, want over alle debatten is veel ruzie. Mogen er nou 2 komen? Of alleen kandidaat lijsttrekker, premiers? Ik vind het heel mooi dat er hier 8 mensen zijn. Dat we onze eigen punten ook kunnen inbrengen vanuit het noorden. Natuurlijk ook landelijke thema's. Dus ik denk dat het spraakmakend kan worden. Ja, meer dan vorige keer. Ja, nou, het debat vorige keer, daar wie de kritiek toch wel een beetje op. Het gaat vooral om landelijke thema's. Van noordelijke thema's weten de heren, heren, politici eigenlijk net het allermeeste. We hebben ze natuurlijk allemaal verteld wat voor thema's wij op de agenda willen zetten. En het gaat natuurlijk onder andere ook over hoe men met Groningen omgaat, met de gasbaten. Ja. Dus we zijn solidair, Friesland, Groningen en Drenthe. Dat is echt niet goed. Dat we daar geprofiteerd hebben van het gas is goed, maar dat we ze nu niet royaal schadeloos stellen is fout. Dat zal zeker aan de orde komen. Maar ook vraagstukken over onze landbouweconomie. Hoe maken we die duurzaam? Hoe zorgen we met de veehouderij en met andere voedingsmiddelen? Maar levert zo'n debat wat op? Ja, wel zeker. Want om te beginnen hebben ze zich nu moeten oriënteren op onze thema's. Dus ik merk altijd nog maanden daarna dat ze zich dat donders goed herinneren. Je neemt nou thema's die ik landelijk spelen. Hokker thema's van Friesland, van jou. Wat hoop je dat ik aan bod kom? Nou, we hebben die gasbaten, maar ook de hele energietransitie. Maar ook die landbouwthema's hebben we vanuit het noorden en Friesland op de agenda gezet. Want die zijn voor ons belangrijker dan voor de Randstad. Het belangrijkste is natuurlijk voor de rest ook het algemene beleid.
rond technologieontwikkeling. We hebben natuurlijk prachtige instituten in Friesland met Wetses, Derry Campus. En het moet niet zo zijn dat instituten alleen in de Randstad mag zitten. Nou, we hebben vorige week nog politieke partijen ontvangen, topambtenaren. Dat is juist nu het goede moment. Hè? Ja, aan de andere kant, iemand aan de andere kant ik redelijk eerlijk wezen. Hoeveel gewicht je in de schaal leest in het noorden, hing het ik van het aantal mensen dat stemt. Nou, 1,7 miljoen mensen bijna hier. Dat is net het allergrootste belang van die partijen net. Daarom trekken wij altijd heel erg op. Als er bijvoorbeeld hier iets is met Rijksdiensten, er moet bezuinigd worden. Dan trekken we altijd op samen met Zeeland en met Limburg en met bijvoorbeeld Twente. Want dan heb je een veel grotere groep. En dan trekken alle regionale Kamerleden samen op. Ik herinner me nog heel goed, toen is er een motie aangenomen. De regio mag, waar werkloosheid wat hoger is, mag niet evenredig worden getroffen, maar minder dan evenredig. Ja. Nou, van die motie heb ik wel 5 jaar lang plezier gehad. Want dat kon ik steeds tegen de minister zeggen. Maar de Kamer wil dat niet. Zie je dat dus nooit dan zijn we niet zo klein hoor. Als je die gemeentes bij elkaar optelt, of die provincies, Zeeland, Limburg, Twente enzovoort, dan valt dat mee. Maar zie je dat nooit aan wat brengen? Biggelix zegt die Tesla-fabriek, die wil je graag in het noorden. Hè? Uitgelezen moment natuurlijk mooi om dat even... Ja, en daar aast Brabant ik op. Nou, ik bepaal niet, maar jullie wat er op de agenda staat. Ja, maar die vragen zullen gesteld worden. Maar ik denk dat dat te concreet is. Want daar gaat minister Kamp over voorlopig, lijsttrekkers niet. Dus dan gaan ze allemaal roepen, we steunen jullie, het moet gebeuren. Ja. Maar dat is te makkelijk. Ja, maar is dat net de angst die je sowieso hebt? Dat ze al je tasjes dwars zullen, dat ze van alles beloven. En uiteindelijk bij de formatie, want dan wordt er bepaald wat van regeringsbeleid dat we krijgen, dat ze dat al even vergeten binnen. Nou, ik herinner me nog heel goed dat toen premier Kok een keer zei in zo'n verkiezingsdebat: ja, Nederland is te klein voor regio's. We moeten zorgen dat iedereen een kans krijgt. Nou, die uitspraak hebben we hem vele malen aan herinnerd. En daardoor is uiteindelijk, toen die hoge snelheidslijnen niet kwam, is er wel 2,5 miljard gekomen. Compensatie, waaruit wij onder andere Wetses en Derry Campus en de Hakom Leeuwarden hebben kunnen betalen. Wilders zit er net. Die twittert alleen nog maar. Ja. Rutte is er ik net. Die Stuart Halbe-Zielstra nummer 12. Wat vind je daarvan? Want het debat heeft er ook minder mooi. Ik had natuurlijk liever Rutte, al is Halbe Zijlstra een Fries. Hè? Maar Halbe Zijlstra heeft ook met dat in de melk te brokken. En we wisten het van tevoren, dat dit erin zat. Ja, dat Wilders in allerlei debatten niet meedoet, vind ik echt gewoon niet democratisch. Want je hoort toch je te verdedigen. Ook een vraag van journalist moet je beantwoorden. Maar kennelijk loont het, dat eenzijdige berichtgeving. Ja, want dat leent wel voor hem. Want de peilingen hebben onveranderd heeg voor de PVV. Ja. Maar daar ben ik niet zenuwachtig over, want... Dat zou je misschien wel wezen, maar want je eigen partij, de Partij van de Arbeid, zit nog altijd in die vrije val van 38 bij de vorige verkiezingsnijd. Nou, in de peilingen Alphen. Ja. Nou ja, ik zit hier, ook landelijk natuurlijk, zie ik heel goed wat er gebeurt met alle verschillende politieke partijen. Maar er liggen nog zoveel open vragen. Want in de ene peiling blijkt weer dat Lodewijk Asscher de meest geliefde premier is. Voor Rutte en voor Wilders. Als je het vraagt aan de burgers, welk van de 3 wil je? Voeg je er een 4e aan toe, is het misschien weer anders. Maar zo... Mensen moeten nog kiezen. En daarom zijn dit soort debatten juist goed. Want mensen zien dan niet alleen wat mensen woordelijk zeggen, maar hoe reageer je op een vraag? Ben je open en eerlijk? Ja, dat heb ik geleerd in al die debatten. Iedereen kan een verhaaltje uit zijn hoofd leren. Maar mensen hebben op de bank thuis heel goed door. Is dat jouw eigen verhaal of is het een opzeggen deuntje? Ben jij een eerlijke vent? Als er een crisis is, wat doe je dan met maar ons? Toch, kan je dat voelen mensen aan. Je kan net ontkennen dat er een soort kloof is. Hè? Dat mensen toch een beetje de vertrouwen in de politiek kwijtraken binnen. Nou, als je dat zelf weer gewoon als PvdA? De politicoloog Lauwersen, die de laatste week heel veel in de media is, die zegt, die kloof valt wel mee. Want mensen stemmen altijd vrij stabiel, 46% stemt links. Kun je wel heel bot maar binnen links is verdeeldheid. Zal ik nu eens op die of op die stemmen? Bij rechts precies hetzelfde. Ja, maar 74% van de kiezers is op drift. Het nog geen idee wat je op 50 maart stemt. Ja, maar dat is niet zo heel nieuw. En vergis je niet, in 1994 kwam D66 in de Tweede Kamer. In 1994, toen ik er ook voor het eerst in kwam. Met, ik geloof, 24 zetels. Dat was een aardverschuiving. Ja. Dat was toen al. Dat vonden we al enorm. Hè? En toen verloren dus PvdA en CDA allebei 20 zetels. Dus dat soort enorme verschuivingen hebben we altijd gehad. Alleen het versplintert zich nu over veel partijen. Maar er zijn ook mensen die zeggen, ja, dat is het ultieme van democratie. Dat wij Wilders hebben, is omdat we een lage toegangsdrempel hebben. Mensen die iets anders vinden, mogen iets anders inbrengen. Ja. Dus het is ook de winst van onze democratie. En zolang wij toch redelijk bestuurd worden in Nederland, door de crisis heen zijn gekomen, fantastisch economische stel, zeg ik dan maar als econoom, dan denk ik, nou, zo slecht is dat ook weer niet. Zullen het debat van morgen toch aanwachten, Maarten? Dit was even zien hoe Gerco van Beek, uw cartoonist, dit onderwerp tekenen heeft. Ja. Dat is de tekening van Gerco van Beek, uw cartoonist. Vert Kronen, die dank voor je komst naar het Politbureau. Voor het belang van Friesland wil we wel graag dat je voorlopig nog even in uw provincie blijven.
Daar gaat de gemeenteraad over. Het politbureau is de tak om weekend weer. Bedankt voor het zien en graag ont na je weekend.